Ja, wie ben ik? Waar kom ik vandaan? Wat heeft mij gevormd? Als ik de antwoorden op dat soort vragen had, was ik een stuk verder. Ik heb wat gedichten meegenomen, ja, een soort flarden uit mijn leven, maar dan anders. De eerste heet Ja Prima. Dat was een uitspraak van ome Henk, die in dit gedicht voorkomt. Ja prima. Ome Henk, daar heb je hem al, wou me nooit kruimige aardappels verkopen. Een kratje Heineken was geen probleem, dat knalde hij zo uit het kelderraam, voor me op straat. Vers gesneden wortelen en uien en vers geschrapte bintjes voor een lekker hutspotje bracht hij aan huis als hij tijd had. Ze zaten al sinds de jaren 60 op de hoek met een groentewinkel, ome Henk en tante Jo. Ze waakten over me. Ik mocht op de pof kopen, ik kon na sluitingstijd nog naar binnen als ik iets nodig had. Ik kon na sluitingstijd nog naar binnen als ik iets nodig had. Ze hebben me zelfs wel eens geld geleend. Maar kruimige aardappels, die kreeg ik niks. Die kreeg ik niet. Dat was niks voor een vrijgezelle man, vonden ze. Veel te ingewikkeld. Dit is een fluit uit de jaren 80, getiteld Francesco. Ik had toen een punkband waar ik zanger van was. Francesco wilde zelfmoord plegen in ons voorprogramma. Dat leek hem wel gepast aangezien mijn band Funeral Directors heette en we op gingen treden in een oude kerk. Hij was serieus. Wij ook. Wij dachten, daar komen we nooit overheen. Francesco was een lieve jongen. Iedereen stampte stukjes van hem kapot met grote ledige bloedlaarzen. Later maakte hij er alsnog een eind aan, zonder publiek, op een bankje aan het water. Daar zat hij dan, stil te wezen. Net als altijd eigenlijk. Zijn vlassige haar in natte lokken over zijn gezicht. Ik had hem al een tijd niet gezien, want bij mij hoefde die gek ook niet meer aan te komen. In dit gedicht komt ook een Henk voor, maar dat is mijn broer. Alsmaar mooi weer. We gingen de steen plaatsen op Henk zijn graf. Het was een mooie steen, ongepolijst, groen en rood, ruwer en kleiner dan de rest in het nette straatje. Je ziet er niks van op zo'n begraafplaats, dat onder de oppervlakte iedereen weg ligt te rotten, of al weggerot is, of al opgegraven is en verplaatst is naar de Beenderen-bonanza. Wij vroeten in de aarde die warm was. Alsmaar mooi weer. Toen hij doodging, toen hij begraven werd en nou weer. Er ligt van alles daar. Islamieten, Joden, Victor van Friesland, een stewardess van de KLM, een conducteur van de tram. Geen vlees meer op het bot, geen vrees meer voor het slot. De dood is waar. Nou, dit laatste gedicht, dat moet hier voorgelezen worden. Dat wil ik al heel lang en dan ben ik eigenlijk hier voor dit gedicht. Het heet Jimmy Woo. Oké. Ja, Nou, precies. We hebben ons toegang verschaft tot de heetste club van Amsterdam. En meteen, ja hoor, we zijn net binnen, storten allerlei gasten zich op haar, wat ze zich nog een beetje laat welgevallen ook. Wel, godver, is het weer zover? Vlak voor ik ga ingrijpen dringt het tot me door dat ze niet meer mijn geliefde is, al jaren niet meer. Maar toch wil ik die jongetjes op hun bek rammen en aan haar haar naar buiten slepen. Nee, niet doen? Oké, dan bestel ik een biertje aan de bar. De bar die geen tap heeft, zo cool is het hier. Je krijgt voor een half weekloon een flesje waarvan je de inhoud in een holle kies kunt stoppen. Godver. Ik wil naar Eilders, naar aardige ovens, naar een toog waar goudzacht bier schuimend stroomt uit koperen tuiten. Waar geen huppelkutjes rondhangen op namaakbanken, maar oude hoeren kaarsrecht overeind zitten op houten krukken. Dood aan de jeugd. Leven Simon Carmichael, op naar het einde. Nou, de ode aan de Elders mag ik kan altijd natuurlijk. Rolf Schipper.